De PC zit altijd een bal van de verhalen. Neem nou de familie Seinstra. 4 zusjes weer van 3 jaar mei doggen. En 2 treffen elkaar in de eerste omloop. Marit Seinstra keert in het favoriete parcours. Heel makkelijk gaat het net, maar Anne Berber, de oudere zus, die gaat er al. Het is een stuk beter dan vroeger. Vroeger dan ging het helemaal mal. Echt weer? Toen kon ik net hoe dat ze van mij woont, maar nou weet ik, ze is hartstikke goed. En nou, als wij als kids in hun ben ik eigenlijk wel tevreden. Het is hier wat beter kind, maar wij heel lekker kids in hun, dus dat vind ik belangrijk. Maar kun je het lezen? Hoe ging dat vroeger dan? Nou, dat ging aardig mal. Ja? Ik schreeuwde nou af en toe wel eens ik zit wel hier, maar vroeger dan wie het janken. Ja, ik moest echt van mij winnen, dat kon ik echt hè. Maar zo gaat het een beetje als je wat jonger bent, nou ben je wat ouder en maar het is wat beter, dus... Of wat volwassener. Precies, ja, dan moet je soms ook wat gedragen nou. Nog zo'n verhaal. Aukje van Kuken woon in 2012 de PC. Verhuizen naar Sint Maarten. We hebben in 2000 in de Grutte Stwarm en keert nou de PC. Maar ze is in Nederland omdat haar mem, Siep Vechter, een bekende in de Rederiet en Keertswereld, slim ziek is. Nee, mijn memke is ziek en ik ben de simmer maar ik wat langer thuis. En ik dacht, ik bel je Imke even. Ik zei, nou, ik kom wat langer thuis. Ik weet net voor hoe lang, maar wist ik maar mijn keertje. Nou ja, toen hadden ze dit partuurke op de lijst zetten. En nou, we begonnen wat van de lol. Hè. We zouden gewoon nou, Shinhoed kwam. En hoe verder we richting de PC kwamen, hoe meer puntjes we bij elkaar skarrelden. En toen dachten we, nou, dan maakt het met mij dan, toch? Altijd een keer. Hoe is het met die mem? Ja, die is er net bij. Dus dat is het genoeg eigenlijk. Nou, succes Joert dan. Ja. Van die mem succes. Ja, dankjewel. Dat wist nog, 2012. Toen zijn we Ja. dat eigenlijk, toen wonnen we hem. Toen zei ik, kijk, voor mem. Dus het is hartstikke mooi dat het al nog goed gaat. En ik hoop dat ze direct van geniet op de radio. En nou ja, mooi dat je hem direct binnen. Dus dan kun je het ook even zien, toch? Hey.